Ik ben balzer, dus er komen mooie bekenden langs die hier een poeder met lapjes brengen. Nou, dat is juist wel. Dan knippen ze dik nog even van die op maat. Of het is al op maat knipt. En zo kom ik een heel eind. Zo zit het mooi op. Wij doen elk jaar hier ongeveer een modeshow in een stad of op een andere manier. Toen dachten wij, we moeten wat wel mooi stoffen of lapjes, want ja, dat zijn de ingrediënten voor de mode. Toen zeiden we, waarom dat wij net een soort grote doek over uw stadhuis in, want dat is uw stadshart. En die willen wij voor de herfst en de winter wel verwarmen. Misschien mooi wat lapjes of doekjes. Nou, en toen nog een windje verder. Toen zeiden we, wist wat, we gaan proberen de langste lap te doen. Hier in het verzorgingstehuis ben ze bezig geweest en echt iedereen dat mooi. En joh, het is de laatste kans om nog lapjes te brengen, onder koord te zetten. En dan gaat het straks officieel meten, wordt het terug de notaris. En dan gaat het de lucht in bij het stadhuis. Mevrouw, super bedankt. Super. Hij mag wel naar binnen. Dit wordt jouw laatste handeling, hè? Oké. Hier is het begin. Ga jij iemand hier... Anna, sta jij erop? Eerste 100. Het is een beetje warm, hè? Het zwit me neer. Ik vind dit echt helemaal geweldig. En zie het spannende moment komt natuurlijk zo nog dat hij omhoog gaat. En ik ben benieuwd wat de notaris zegt, hoe lang hij is. Dus ik vind het helemaal echt superleuk. Dus 5 keer 101 is 505. Ja, en dan nog 1 keer het laatste stuk. ...537,5 meter. Helemaal top. Notaris weer erbij, hè? Meneer Troost. En die maakt het nou een verklaring. En die verklaring die, moet ik opsturen naar het Guinness Book of Records. Ja, en dan moeten we afwachten tot dat voldoende is inderdaad om erin in te komen. Het tasje staat op tafel. Oké. Beetje deze kant op. De sleutel. Dit zijn mijn handschoentjes en de sleutel. Ja. Draai jij het tasje? Ja. Oké. Eerst mijn handschoentjes even aandoen. Zo. Tasje? Het tasje staat er voor je. Oké. Zal ik de deur dicht doen? Zo. Heerlijk vandaag. Weinig wind. Een heerlijk zonnetje erbij. Verrukkelijk. Ja, gaan we hier even zitten drinken? Hier even zitten, even wat drinken, ja. Ja. Dus even zien. Dit lijkt wel een mooi plekje zo. Iets meer die kant op. Zo? iets Niet meer zo. sloot in, hè? Nee. Nee, er staan wel hele mooie paden aan de andere kant. Geweldig. Als het heel mooi weer is, dan fietsen we bijna alle dagen. En we fietsen zo'n 4000 kilometer per jaar. Dat is eigenlijk het doel waarnaar we streven. Dat hebben we nu zo'n 9 jaar gedaan. Dus we zitten behoorlijk al in de richting van de 40.000. Ja, het is een beetje een doel van de rood roen. Maar het voldoet best dus, want je bent nou al bijna 10 jaar aan het fietsen. Ja, het voldoet prima. Ja. Ja. We hebben nog geen slaande ruzie gehad. Nog geen slaande ruzie, nee. Nee.
Omdat de zon schijnt, is het grijs. En voor de rest is alles altijd pikzwart. Nee, ik zie geen beelden meer, ik zie niks. Ik heb een erfelijke oogziekte die RP heet. Dat is zo'n beetje bergafwaarts gegaan tot mijn 34ste. En in 1992 zag ik dus helemaal niks meer. Dat is nu ook al 22 jaar dan. Het is gewoon een kwestie van acceptatie. Het is een andere manier van leven. En kijk niet naar de dingen die je niet kan, maar probeer dingen te vinden die je wel kan. Je hebt dus wel een soort van Jan. Ja, enorm. Ik zou hem niet willen missen. Hij mij wel, maar... Ja, ik vind het wel heel inspirerend om te zien van hoe ze ermee omgeeft. Want dat, de Jesse was van Blina die dacht, het leven had geen doel meer. Dan denk ik van, ja, nou dan moest ze maar die niet praten.